de neutralisatie. Rijden in totaal 116,3 kilometer. En komen dus de nodige keren bij u terug. Hier andermaal weer dus jawel 21 ploegen. We hebben elkaar 22 nationaliteiten, ook hier in deze groep. En we hebben vandaag 77 starters, minder uitvallers, dus dat is overgebleven. 2 minuten voor de start. En dat houdt in dat we... Dat gaan we dus graag doen. Er wordt gevraagd of we afstand willen gaan nemen, dus voor de neus, erop. En dat doen we. Deze laatste etappe, 7 ronden totaal te doen. 7 laps in totaal, 2 minutes sprint en 5 minutes on minuut voor de start, 1 minuut avant, alleen een paar primo minuto, primo della Potenza. Laatste minuut dus voor de start, less than 1 minute remains to the start of the third and final stage. Seconds, 30 seconden. Seconds. No, ale wiesz, też tak jakby dobrze się dosyć czułam, tylko że ten... In 5, 4, 3, 2, 1 and you're off. Good luck guys. Have a nice race. Een mooie wedstrijd gewenst. Dus de strijd toe vinden van het